Hè? En... Maak af, Dimi. Welkom bij een gloednieuwe aflevering van GTA 5. En we hebben er weer verschrikkelijk veel zin in, Dimi. Ja, precies. We gaan politie afknallen. Ja, dat werd ergens gevraagd. Probeer zoveel mogelijk politie achter je aan te krijgen. Hey, dit is vet. Tractor. Farming Simulator. Ja, welkom bij een nieuwe aflevering van Farming Simulator. Oké, maar wacht, Dimi, even to the point. Wat gaan we vandaag doen? Ja, wat ik net al zei, politie afknallen. Alleen, ja, we hebben daar ook wapens voor nodig. We hebben natuurlijk wel deze auto. Maar als we de auto uitstappen, hebben we ook wapens nodig. En we hebben raketten normaal, maar die zijn op. Dus gaan we even kopen. Yes, en het lijkt me eventjes als we eventjes 3, 2, 1... En we zijn er. Ja, en we gaan hier eventjes onze boodschappen doen. Boodschappen. Heb jij je voordeel pas bij, Timmy? Mijn bonuskaart. Ja. Ja, dit is natuurlijk de supermarkt voor criminelen. Ik ken ook nog wel een paar criminelen. Ja, die doen hier ook boodschap. Koop even wat extra kogel. Nou, mijn pistool mag ook wel vol. Hoppakee. Dimi, ik weet niet hoe het bij jou is, maar ik ben denk ik wel een eindje. Jij moet nog even wat van die sticky bommen kopen, want die kan ik... Dat zijn deze volgens mij, ja, sticky bommen. Die kan ik nog niet vrij spelen namelijk. Hoppakee, koop ik er even 100. Ja, die werken met een knopje toch, die sticky bommen? Klopt, ja. Maar ja, bij mij ontploffen ze gelijk, dus ik zou even opletten. Ik ben klaar. Raketten nog nodig? Ja, ik heb ze al, dus ik weet niet. Ik zal buiten wachten. Dimi, onze auto is gejat! Echt? Ja! Is die weg? Hoe kan dat? Ja, weet ik ook niet. Nou, koop ik wel een nieuwe. Oh, nou, een nieuwe, dan roep ik hem wel om. Nee, maar je moet eens even kijken. Hij komt die IJzerserieus echt niet. Nee? Nee. Fuck. Dat is natuurlijk wel heel raar. Maar waar ben jij dan? Ik kom niet naar buiten. Ik heb mijn kogels bijgevuld. Wacht. Hè? Ah, daar ben ik in getrapt. Oké, ik zou... Ik had mijn wapen eigenlijk moeten pakken in de houding. Kom eens naar buiten. Ik vertrouw jij niet. Wat wil je doen? Oh, ik kom al. Hoppakee, die kreeg je nog terug. 12 seconds later. Waar ben jij? In de map. Het lijkt wel of ik ergens anders gespawnd ben. Ergens anders? Hey, joh, je staat aan de andere kant van de wapenwinkel. Ja, wacht, ik kom hier niet weg. Even achteruit rijden. Maar er spawnen hier ook geen Audi's meer, hè? Nee. Volgens mij... Ik weet het spel niet meer. Vroeger hadden we een Audi, weet je nog, in de tweede, derde aflevering. Kom al even met mijn hippe wagen aangereden. Ga je op vakantie? Ja. Zo. De groeten ermee. Hey, ga uit mijn wagen. Zo, ga er maar in. Over vakantie gesproken, waar ga jij naartoe op vakantie? Ik heb eigenlijk nog niet echt zulke zomervakantieplannen, maar ik ga over... Oké, zit je er al in? Ga weg. Ik ga over een tijdje ga ik naar Parijs toe. Voor de rest heb ik eigenlijk nog niet echt iets gepland. Ja, eigenlijk zit mijn vakantie er al bijna op. Ik heb al 3 maanden vakantie bijna, dus... Oh ja. Harde werk is harde vakantie, zeggen ze ook wel eens. Ja, je moet binnenkort weer werken, toch? Ja, vreselijk. Ja, feest, ik val ook wel mee. Ja, vreselijk, de centen komen wel weer binnen. Ja, nou ja. Ja. Op YouTube ook. Nee. Nee, daar gaat het niet. Ik krijg miljoenen op. Wacht, stop eens even, Dimi. Stop eens. Ik wil even kijken of we dat benzinestation niet kunnen opblazen. Is dit een benzinestation? Ja, nee, je kan niet. Juist. Wacht, blijf eens even staan. Je hebt gelijk, het is een benzinestation. Hoppakee. Nog geen politie. Nee, ja, dat kan natuurlijk hier al. Ik kan het trouwens aanpakken. Ja, want wij willen vandaag proberen gewoon zoveel mogelijk politie achter ons aan te krijgen. Al denk ik dat ik als eerste dood ga, aangezien ze mij door mijn kop kunnen slaan. Maar dat maakt natuurlijk niet uit. Want we gaan nou gewoon proberen zoveel mogelijk politie. En het record aantal politie in GTA. Dus we moeten echt eigenlijk... Ik denk dat we het met een tactiek moeten doen, Dimi. Om gewoon door te blijven rijden.
En niet stilstaan. Kijk, want wat we nu doen is natuurlijk al dom. Oh, ik dacht dat je daar wel heen kon. Ja, dat dacht ik eerst ook, maar... Oh. Huh? Oké, nou ja. wat is er, huh? Ik denk dat we maar eens even de politie gaan uitlokken, anders schiet het niet op. Kijk, we hebben er al één. Ja, die is ook alweer bijna weg. Bijna. Weet je wat we moeten doen? Nou? De politie eerst even laten komen. Ja, oh ja. De politie gaan schieten, dan kan je helpen. Nee, we hebben er al twee. En dan zo lang mogelijk volhouden in leven. Ja. Hé, wat staat hier nou? Dimi, zullen we proberen naar de lege basis te gaan met politie? Even door zijn kop schieten. Zo, op. Kijk, dinosaurus. Schiet daar eens op. Wacht even, hè. Wat... Hoppakee. Achter je. Gebeurt niks, hoor. Oh. Jammer. Nou hebben we al drie politie achter ons. Vijf is toch wel het doel? Vijf sterren? Vijf sterren, ja. Ja, geen vijf politieauto's. Hier, nee, doorrijden, toch? Hoe kom je eigenlijk aan vijf sterren politie? Heel lang die politie's afknallen. Hoppakee. De helikopters die daar wel komen, want die komen ook waarschijnlijk. Er is al een helikopter, joh. Twee zelfs. Even kijken. Weet je wat ook het mooie zou zijn? Als we nou vijf sterren hebben en ze dan proberen af te schudden. Oh, dat zou wel heel mooi zijn. Dat lukt bijna nooit, hoor. Vijf sterren afschieten. Dan bellen we... Hoe heet die gast nou ook weer? Lexter. Lex waar hij wil. Hoppakee, even mensen doodrijden. Helpt ook even mee. Oh, hier was ik de vorige keer. Toen was jij er een keer niet. Toen heb ik me bezopen gedronken. Toen stond ik hier ook. Toen werd ik de hele tijd door één iemand afgemaakt. Oh, de politie. Wacht even, Dimi. Wacht. Ja. Rij maar door. Hier kan je niet heen. Schiet die helikopter eens uit de lucht. Ik kom er niet bij. Ik kom er zo niet bij. Oh ja. Hier komt hij. Daar komt hij. Hoppa. Toch mooi dat vuurwerk van die politie. Vuurwerk. Rij niet in het water, Dimi. Nee, dan is feestje gelijk al voorbij. Ik ga alweer de gewone weg op. We hebben al vier sterren, dus dat is in principe al... Ja, want als je een helikopter uit de lucht knalt, nou dan heb je het gedaan hoor, bij de popo. Wacht eens. Hier, deze moet toch ook ontploffen? Tanken. Een trein! Waar? Ja, ik rijd er net aan. Oh, wacht. Die dingen moet je kunnen laten ontploffen. Draai eens terug, Dimi. Van achter... Ja, ik kom daar nu niet. Je moet even achteraan rijden. Oh. Dat ding kernafval. Ja, dat ding moet toch ontploffen? Ja, rij maar door. Zo heb ik ze door mijn kop geschoten. Ja, precies. En alweer twee helikopters. Oh ja, ik kom er niet bij. Nee, Dimi. Dan ga weg hier, moet hij weg. Voor ons. Ja, ik kan dat niet doen. Je moet zorgen dat je rijdt. Oké, rijden. Gassen. Oh, wat blijft die vijfde ster? Oh, Dimi! Ja, die politiebeuk aan de kant. Rijden! Ja, gas. Ik ben trouwens ook heel benieuwd als kijker zijn. Waar ga jij naartoe op vakantie? In de zomervakantie? Wat wacht in reacties? Ja, ik ben heel benieuwd. Oh, we hebben vier politie's aan het knipperen. Dat moet toch de vijfde er ook op bij kunnen? Ja. Ik ga naar Auschwitz kijken. Dat is een concentratiekamp bij de Tweede Wereldoorlog. En dat wil mijn opa nog heel graag zien als laatste in zijn leven. Oké. Nou ja. Hoezo dus ligt hij? Hij is 80 en hij heeft nog een lijstje met 10 dingen die hij nog heel graag... Dat staat op nummer 1, omdat hij de oorlog heeft meegemaakt. Dus, ja. Nou ja. Ben jij er wel zelf eens geweest of niet? Ik nog niet namelijk. Nee, ik ook nog niet. Wel in Berlijn, daar gaan we ook naartoe. Oké. Dat wil hij ook heel graag zien, van de Berlijnse muur en zo. Oh, we hebben de politie weer terug. Mooi. Moeten we nog even die vijfde proberen te halen? Op die helikopters haalt meestal wel mee. Ja, dat is... Ik hoor ook helikopters. Ja, recht boven ons, daar. Links, rechts, daar. Ja, ik zie ze. Hoppakee, opzouten.
Hoppakee, dat was een mooie. Hoppakee. Oh, ik dacht we gaan naar beneden. Ik moet zeggen, ik ben ook meer bang voor die helikopters dan eigenlijk voor die auto's. Want als je met die auto's gewoon door blijft rijden. Ja, die helikopters kunnen uit de lucht schieten, aangezien jij in een open ding zit. Ja, dat is dat een beetje. Ja, ja, klopt. Ik ga even door de bergen, hoppakee. Hij mond, joh. Ik ga maar weer de berg af, want weet je wat het is? Als ik nu kantel, dan lig jij op de grond en dan ben je zo dood. Ja, hey, kijk die helikopter! We gaan bergafwaarts, jongens. We gaan bergafwaarts. Ja, zullen we ze nu eens proberen weg te krijgen, Dimmy? Ja, ik wil die 15 sterren nog bij je. Ja, ik denk dat dat heel lang gaat duren. Ja, laten we ze maar weg proberen te doen. Dan krijgen we misschien nog wel bij. Moet je wel op die helikopter blijven schieten. Hoppa, dat is één. Oké, ik schud ze wel gewoon af. Proberen we de volgende keer wel overheen te gaan. Als een volgende keer komt, want ja, wij willen misschien een ander spel gaan doen, Victor. Ja, alleen weten we nog niet wat. Dus je hebt vorige week een special gezien van Euro Truck Simulator, wat best goed verlopen is. En Dimi en ik zijn een beetje te kijken of we dat goed en leuk samen kunnen doen voor jou op Game Channel, maar... Oh, ik zal even stoppen met schieten. Ja, of misschien wil je twee keer Train zien, wat de afgelopen tijd ook was. Dat ging op zich ook wel goed. Maar GTA, ja, kijk, je ziet een beetje dat het hapert. En ik wil je vertellen, dat ligt niet aan mijn graphics, maar meer aan het spel, hebben we het idee. Dus... Want heel veel anderen op YouTube hebben het ook. En jij hebt natuurlijk ook andere GTA mensen die GTA spelen op YouTube, maar die doen het dan via de PlayStation. Dat is weer een ander verhaal. Ja. Oh, we hebben geen PlayStation. Rijd naar links, naar links, naar links, naar links, naar links, naar links, naar links. Kijk eens of je hier naar links kan, Dimmy, of rijden we in het water. Want de politie knippert, maar je moet zorgen dat die blauwe vakjes links onderin van de politie, dat die niet bij ons kunnen komen. En ik ben er volgens mij... Oh nee, ik dacht dat ik eruit was. Kunnen we hier langs? Makkelijk, hoppakee. Ik denk dat het gaat lukken om ze kwijt te raken, Dimmy. Oh, water, water! Wat doe je dan? Ja, ik vlieg eruit, Harry. Snel omhoog, omhoog. Zwemmen, wegzwemmen, wegzwemmen, wegzwemmen. Oké, we zijn de lul. We zijn de lul. Ik ben de politie kwijt. Ik niet. Ik ben ze kwijt, omdat ik in het water zat. Ze konden me niet vinden. Hoe duik je, Dimmy? Naar beneden zwemmen. Met je muis een paar knoppen. Ik ben ze kwijt. Ja, ik kijk, niet. Ze vliegen over me heen en ze zien me niet meer. Ze zoeken me niet meer. Dat is wel heel raar, want in Nederland blijven ze gewoon zoeken. Zal ik eens een auto oproepen anders? Nou, ik denk niet eens meer dat dat gaat lukken. Maar gaat het water eens in? Doe het even zo. Hop. Hop, dat is één. Hoppakee. Hoppakee, nu snel het water in. Zowel, komen de tanks nou achter ons aan? Oh, pas op. Een helikopter, pas op. En een brandende helikopter. Oh. 5 sterren, Dimmy, 5 sterren. Yes. Gefeliciteerd. Knipperen ze al? Nee, nog niet. Moet je snel gaan duiken, snel duiken. Hoe duik ik? Knoppen. Hoppakee, kijk. Hoe duik ik? Ik dacht shift. Niet. Heb je controle? Ik duik. Af en toe even omhoog lucht happen natuurlijk, hè? Kijk. Twee vissen. Ja, ze knipperen. Even lucht happen. Nee. Ze knipperen niet meer. Oh. Hij gaat trillen. Oh, fuck. Ik ben dood. Nou, we hadden wel de 5 sterren. Ja, en ik ben ze kwijt. Volgens mij stond alleen wel jouw cammen voor, of hebben ze het net gezien, maar het waren echt 5 sterren. Ja, en ik ben ze kwijtgeraakt en jij hebt 5 sterren, dus we hebben 2 doelen behaald. Ja, in principe wel. Dimmy, ik denk dat het een goede aflevering was van Game Channel voor deze week. Ik vond het in ieder geval superleuk. Laat weten waar je naartoe gaat op vakantie en dan zien we je morgen weer. Met Farming Simulator. Tot morgen!
Dat was GTA voor deze week. Morgen is het tijd voor Farming Simulator, waar we het hebben over discriminatie. Wil jij als eerste een update van onze nieuwe video? Vergeet dan zeker niet te abonneren. Dan zien we je morgen weer om 4 uur.